In de Rode Halte Kerkrade is zaterdagavond de Gouden Narrenkap, de trofee van het kampioenschap buuttereeden, uitgereikt aan Pierre Cnoops uit Maasbracht, die als verzekeringsagent de kritieke situatie in Limburg hekelde. Ik heb zelfs een gesprek gehad met gouverneur Van Rooij en de hogere autoriteit van het KSG, het Kolen- en Slamgemeenschap. En nu heb ik die heel mine opgekocht. En die onaardse gang en gewelven, et cetera, die gaan ik nu gebruiken als instuif voor de werkelozen van Limburg. Uit de stam Joosten, 1200 verzekerden. Uit de stam Demka, 1200 verzekerden. Uit de stam Willem-Sophie, 1200 verzekerden. Uit de stam Philips, 1200 verzekerden. Maar die laat ik een luchtbrugboer van Den Haag naar Limburg. En dan zien ze dat er eerst 3 moeilijkheden zijn. Uit de stam Willem-Sophie, 1200 verzekerden. Uit de stam Emma, 600 verzekerden. Maar die doe ik voorlopig naar de dagbeheer. En daarna volgde nog een grote schare die niet te tellen was. Allemaal verzekerd in de mondelinge Cnoops algemene. Alla. Ja. Zo, lieve mensen, ja, nu heb ik geluk dat ik nog net hier ben kunnen komen. Want nog een weg is toen heel de politie mij nog aan ik regen te halen. En tegenwoordig die politie die rijden trouwens ook idioten. Veel te hellen. Want die willen mij nog voorbij rijden nog. En daar kan ik al helemaal niet goed tegen. Dus ik denk, rij een beetje midden op de weg. Ook voor heel veiligheid. Dan komen die bumper en bumper achter me aan rijden met dat legenknipper. Dat ik ze nog niet gezien heb. En hier bij de naafslag, Venlo Centrum, in de bocht voorbij en halt. En zegt meneer, waarom rijdt u zo idioot hard? U rijdt hier 140 kilometer, u hebt toch gezien dat wij achter u aan kwamen rijden. Zeg, luister meneer de processenmaker. Zeg, een week of 3 geleden is mijn vrouw met een politieman er tussenuit gegaan. Zeg, en ik dacht dat u ze kwam terugbrengen. Nou, dan rijd ik maar door. Nee, maar dan moest ik ook, want ik zeg ook nog tegen Lee mensen, want hij houdt eigenlijk de bedoeling om vanmorgen nog een verk aan het spit te braaien hier in de zoekkoel. En dan ben ik met Lee naar België geweest, een verkje gaan halen. Want de heer weet, wie krijgen we dat de grens over? Ik zeg, Lee, luister, dat is geen probleem. Ik zeg, we doen hem gewoon die jas aan. Ik zeg, en dan zet ik hem de muts van mij op. En dan zit hem achter in de wagen en dan zeggen ze dat geen familie is van ons. Hij wordt dat verkje gewoon in bed. Die jas aangedaan van Lee. De muts van mij opgedaan, achter op de bank in de wagen. Kom aan de grens, zit ze een douane hier en hebben we nog gedaan te geven. Nee, dat leek. We zijn met ons 3 aan de tand geweest in Brussel. Kijk je in de douane achter in de wagen op. En want die collega's zitten, kom eens kijken, zitten. Achter in de wagen zitten en dan gezicht wie werken werden. Maar dan moet ik zeggen, kijk, ik ben vuil, want hoe zou tegenwoordig. En nu hebben we weer toe zo nog een kippenfarm, scharrelkippen. En die zijn erg in tegenwoordig aan het gooien kopen en die vreten bij de buren. Zo, goedenavond dames en heren. Ik moet zeggen dat vind je zo. Ik heb die heel leven langs de deur geschoord. En dan moet ik hier nog een beetje rennen hier in ben. Maar met plezier gedaan. Ik vind het prachtig dat je er allemaal bijeen zit. Het ziet ook net uit wie je bloembollenvel en het zo bekijkt. Hier en daar een kaal plek. En,
Maar ik vind het geweldig gebeuren. Er zitten nog het afgevaardigde van de gemeente, geloof ik. En er zit nog een van de provincie. Hier zit van de provincie, of niet? Hoe zeg je dat? Beweeg, ga niet. Maar ja. Nee, ik zeg echt, die buurt is allemaal u vertellen. Dat is toch shit, dat allemaal zo'n schele zever. En eigenlijk moeten we er allemaal een beetje van hebben. Ik zeg vroeger, ik kom uit een arm gezin, dat durven we nog te zeggen. We houden toen 17 kinderen, we houden nog zo'n ouderwetse ooievaar, weet je. Die pik je niet ieder jaar. En als een ooievaar het niet deed, dan neemt mijn vader het zelf. En dat is ook. Maar daarom, ik heb, ja, vroeger, ik zeg ook, armlui zijn er eigenlijk niet meer. Een arme mens wil ook niet zeggen dat hij niks heeft, maar hij heeft te weinig van vuil. En ik kom uit zo'n gezin die te weinig houden van vuil. We houden toen ze een agrarisch bedrijf, hoofdzakelijk zeugen, gooizeugen. We hebben nog één zeug verkocht in Amerika, die hebben ze een raket naar de maan gestuurd. Is de vorige week teruggekomen terwijl het begin. Dat was boven bij die grote beer geweest. En, nee, maar ik heb daar zo'n bewondering voor die generatie Veuro's. Die hebben hel moeten werken. En op een moment was er nog niks te verdienen, want mijn vader die was nog loonslechter. Die ging bij de boerderij verken slachten. Ik ben een keer met de mid geweest en zei ik kind het leren. Dus weer naar die boerderij en mijn vader hoorde het verk doen, dus dat kost hem. En hij zei, Pierre, dan hou je hem vast en dan mocht je houden. Ik was 14 jaar, dus dan was een klein mannetje. En met deze hamer en dan dacht wij je nog en daar gewoon nog. En net wie ik hoorde, kwam ze een rukwindjacht als een schuurknoer en mijn vader bleef liggen. En het verk gedrukt naar de stal. En in hoop paniek mijn vader naar het ziekenhuis her. Toen zei mijn moeder, nu ga ik naar het ziekenhuis her, beet die vader excuus aan. Zeg me gewoon dat ze hem niet gezien hebt. Dus ik naar het ziekenhuis her, toen kwam ik toe, zei mijn moeder, wat zag die vader in het ziekenhuis? Ik moet het vloken weglaten. Ja, zei je mocht niet vlogen. Ik zeg, dan heeft er niks gezegd. Nee. Nee, maar ik heb daar zo'n grote bewondering van. Ook, ja, ik moet zeggen, die hebben goed voor ons gezorgd, de ouders ook. Want, en later, toen moest ik nog gaan studeren. Toen heb ik nog als architect gestudeerd. En ik weet goed, dat ik gewoon een cursus had van een paar jaar. En toen moest ik examen doen en gelukkig onder het eten zat ik net neven de examinator. Onder het examen, smiddags onder het eten. Want toen zei er nog, meneer zei er, als ik zie hoe u met het bestek omgaat. Dan kunt u beter gaan werken, zei er. Daar is nog nooit niemand aan gestorven. Zeg, ik wil ook niet de eerste zijn. Maar ja, later heb ik toch bij een architect gewerkt en ik moet zeggen, dat heb ik toch veel geleerd. We boeien alles. Gemeentewoningen en gooiwoningen en belastingkantoren en andere zuiveringsinstallaties. Gemeentehuizen en andere rustoorden. En wie ik dat gedaan heb, dan moest ik toch een beetje... En toen heb ik nog een poosje gewerkt op het ministerie van Economische Zaken in Den Haag. Als elektricien. En ja, ik moest alle die kapotte TL-buizen vervangen. Weet je wat, die werken ze wel met kunstlicht. Er zijn nog te veel dingen die kunnen een dag niet verdragen. En die kapotte TL-buizen die heb ik allemaal bewaard. En die ben ik nu in België verkopen. Daar zijn ze hartstikke gek met. Die zeggen ook weer, vandaag zijn die nog prima. Wanneer? Nee, maar dat zijn toch gewoon dingen, maar ik zeg altijd, de minste niet troet gaat, hij komt nergens. Toen was ik de vorige week, toevallig moest ik in Amsterdam zijn, hoogte opgetrokken in het Lidl. En toen leef ik s'avonds over het Leidseplein, er zat er nog zo'n blinde mens van, ja, s'avonds, ik denk dat ze ook een arme duvel, s'avonds om 11 uur, en als er bij ons was, zouden ze hem lang binnengepakt. Maar ja, die wist ook niet wie laat het wordt. Ik denk, gooi nog een euro en een noot, heeft er nog een lollige dag. Die gooi je niet een euro en een noot. En die willen toevallig niet hebben, toen moet ik hem oprapen, had hem zelf wel in een noot gelachen. Ik zeg, meneer, volgens mij bent u toch niet helemaal blind? Nee, dat klopt, zegt er, ik ben zijn plaatsvervanger.
Ik zeg, waar is die blinde meneer? Nou zit er, die is naar de bioscoop. Maar goed, dat heeft... Nee, maar zo maakt ze... Ik denk wel een stukje terug als ik ook hier die mensen zitten. Die zitten nog een ganse generatie bijeen, van jong tot oud. En ooit mensen, ik heb dat nog wel... De vorige week was ik nog in een verzorgingshuis in Heerlen. Daar zat nog een mens, hij was 104 jaar, nog heel vitaal. En die werd je nog verleefd op een vrouwke van 86. Ten zesde schat. Ja, en die waren nog stapelgek, ongedeerd, zo die al die neveneen. Af en toe pakte die man nog dat vrouwke, die hand vast en dan zag die vrouw in. Jan zet je vandaag neer. Ik heb kop in en dan... Maar die worden toch zo smoor verleefd. Die worden zo nog gaan trouwen. En dan zegt je, directeur, nu begint er niet meer aan de beuren. Leeft hij dan in zijn huis. Dat is bijna niet te doen. Maar er scheer van één hout en je mint het goed. Dan zit ik bij die man nog wel een bed op de kamer. En dan ga je daar samen wonen. Vroeger tegenwoordig lopen ze allemaal stage van tevoren of het niks is. Maar dat vond je man wel goed. En dan houden ze door bed wie je zat. En de directeur ook nog het spotjes in het plafond laten maken. Ook dat ze ook nog gaat houden voor te kijken. En nou, ze namen ze nog een koffietafel gehad en dan gingen ze samen naar bed. Er smoor van dat vrouwken ook, dat keek zo helder naar dat leek, dat vond je het geweldig. En dan zei ze, Jan, hoe die lamp aan, en zei ze, ik denk vroeger nog 70 jaar geleden wie getrouwd met dit, en toen was het nog wat. Ja, zei de mensen, toen ze 6, bij mij is dat ook al 70 jaar geleden. Toen was er nog wat, toen ze 6, toen kan ik me dat ook weer herinneren. Ja, zegt die vrouw, en ik heb daar weer nagedacht. Ik weet ook, één moest altijd beginnen. Toen dat hadden we weer bij bestuur afgesproken. Eén moest beginnen. Zegt hij, ja, en doe was het oudste. Dan vind ik toen, dat is toen ook, maar moest beginnen. Nou, zegt Jan, dan beginnen. En ik op door het bed en zat er op een gegeven moment, was onze vader die in de hemel deed, uw naam wordt je. Nee. Maar ik zeg, dat is met de moderne tijd op in niet. Maar ik blijf toch altijd uit die agrarische familie. En ik moet zeggen, nu hebben we weer tegenwoordig ons ook aan moeten passen. Mijn vader, die hou later, na die agrarische, is er nog een loonbedrijf begonnen, zo nog. Hij had er 3 koeien verkocht, hij had er zich een tractor voor gekocht. En nog 2 koeien verkocht, hij had er zich nog een ploeg voor gekocht. En hij had er nog een koe verkocht, hebben zich nog een diepvries voor aangeschaft. En dan hadden we nog een paar kalveren over. En toen zei mijn moeder, verkoopt die ook nog maar, ik heb ze door een melkmachine weer. En toen is mijn vader... En nu is er gewoon loonwerken. Maar ja, toen begonnen overal die boeren met dat loonwerken. En toen werd de mechanische landbouw kwam in aan de orde. En toen zei mijn vader, een heel handel verkocht. En toen is er nog gaan studeren voor apotheker. Ten zeerste schat. 65 jaar begon hij nog te studeren. 2 jaar gestudeerd in Utrecht, medicijnen. En toen moest er hier stage lopen bij de apotheker De Haan en de Munt. En dan kwam nog zijn buurtje, wie moet leren, zet er meer een apotheker, zet er, ik heb het last van aan, ben je heb gedaan, voor. Oh, ze wat, moet je spertie boeken, spertie. Had er geleerd op een cursus. En, nou, zegt het buurtje, scheer mensen dat baat en geef ik dat. Zegt er tegen mijn vader, wie moet ik dat dan gebruiken? Zegt mijn vader, 4 liter per hectare, zegt er. Maar... Nee, maar dat is toch schoon als ze nou lui op zo'n leeftijd nog bezig mogen zijn. Maar ja, dan moet ik zeggen, nu hebben we toch alles weg. Nu hebben we toen kippenfarm. Dat is een kippenfarm, dat is heel in tegenwoordig. En goedkoop, die vreten bij de buren. En, maar ja, de laatste tijd ben ik het vuil van toen avond hebben we een dienst genomen. Die wordt zo'n beetje die kippen. Zeg, wij hebben met die stameltje en die stotter. Die zegt, dat moest ik het doen. Ik zeg, met die is niet met de kallen. Ik zeg, als je moet verkopen in de hoorn, want de lichaam is er nog een kwijt. Ja, weet er, ik ben er nog en een dokter, wij zit er in de deun. En die deut er niks aan. Ja, ik zeg, je moest niet naar een dokter, je moest naar een psycholoog. Heb ik hem extra het ziekenhuis gestuurd, dan zit de psycholoog neerzetten, dat stotteren, dat is een kwestie van rust. Gaat u maar eens liggen, sokken en schoenen uit. Verder was er een ambtenaar, dus hij lag alle. Dus ik een show nu, de psycholoog gaat bij hem zitten en zegt, meneer, zet er nou vertel eens, wat is er nu exact bij u aan de hand? Nou, zet er, ik voor. En voor die kippen zet er, en smoor, en net voor de medics.
Dan ga ik naar het keer, naar het hok en dan nooit de deur, nooit de deur, nooit de deur, de deur, de deur, de deur, de deur. En de deur zit opzetten en naar open gaan. Ka. Lonen. En dan zien ze allemaal boete zetten. Ja, dat is... Ja, dat is prachtig, zegt de psycholoog. Dat is prachtig, zegt er, die beesten begrijpen nu. Dan zegt, wat is dan eigenlijk het probleem? Nou, weet er, naar de midden. En s'avonds, zegt er. Dan moeten die kippen naar binnen. En in de dag, en dan gaan die bij de deur, en dan gaan die bij de deur, en de deur. En de deur staat en dan open gaan. En dan lonen. En dan zie je. En dan zitten ze allemaal op een stek. Ja, behalve één keer een haan werd. Die wil niet, en die blijft boeten liggen, zegt hij. En dan ga ik en omheer en dan zeg je ze niet direct op zo zetten. Dan hoor ik die en dan komen die allemaal weer naar boeten zetten. Ja. Ja, wat een sterren. Schoon, hè? Had je nog nooit gehoord, zeker of niet? Fantastische kapel. Het is de beste kapel die hier op het ogenblik aanwezig is. Nee, maar ik heb er sowieso veel voor. Nu kom ik wel eens heel druk in de orangerie. Dat is een prachtige zaal. Vorige week was hier nog een congres van allemaal zakenlui en top managers, allemaal van bedrijven. En na afloop stonden die nog die jongen aan de bar te drinken. Dat vond ik wel schoon. Ik denk, kijk eens even wat die allemaal doen. Ze hebben allemaal flink glas wien. En op een gegeven moment lag ze een gsm op het buffet. Dat ging af en een van die mannen die pakte dit ding op. Och, schat, wat leuk dat ze me geweest werd. Dat is toevallig ongewind. Oh, die bus bij de juwelier. Ja, dat is fijn. Of wil ze geen alarm kopen? 700 euro, koop hem niet maar. Ja, dat is een chat van een vrouw. Nee, ik gun niet dat van harte. Ja, dat hoort je ook een nieuw jurk bij, natuurlijk. Allee. Dan loopt nog even de stad aan en dan hebben ze prachtig winkel. Ze nog nu jurk, maar gewoon nog 1200 euro. Nee, dat is dit te veel. Dat is toch een leefvreuk. Ik was al vergeten mijn moederdag. Nee, koop het maar. Oh, de noten kapot. Ja, loes dan 3 even langs de garage. Hier run je op de goede garage. Ik heb ze nog met 2 jaar en zo. Dan maak ik nog 15.000 euro kost. Nee, dat is niet te veel. En dan heb ze nog niet hele goeie. Nee, ik koop het niet maar. Ja, natuurlijk. Ik gun ik dat van harte. Dan moesten we weer drinken nog een glaasje wien. Nee, we blijven niet te lang. Oh, ik ben voor 10 uur thuis. Nee, fijn chat. Veel plezier. Ja, nee, dan zit hij straks. Dan gooit je ding op de bar. Hij zegt, van wem is dat ding? Nee. Maar ja, dat is de moderne tijd. Nee, want juist kwam ik den deken van Roemenië voorbij en ik snap er niks van. Zet er nu een orangerie op maandagavond, daar zit meer volk binnen, zet er een zonnetje bij mij in de kerk. Zeg, dat is ook geen wonder. Zeg, waar ene drinkt en de rest moet zingen, ben ik ook niet heel lang. Nee, want we moeten toch ook met ons geestelijke beetje zuinig zijn, hè? Want dijken zijn er al niet veel meer. Met vuren overvallen die mij niet geworden. En nee, want ik zeg tegenwoordig, de meesten hebben allemaal bedden vertrekken, dus dijken zijn er zo. Nee, maar toch, ik heb daar een vriendje mee, die was pastoor in Brabant. Die was een hele fijne pastoor. Hij vriendje niet of niks, dat was nog nooit wet. En nou, ze de pastoor een keer op het teen getraaid. En dan moest de wijkverpleegster een teen komen verzorgen. Dat deed die keurig. Die verzorgde de tenen, nou dan die enkele.
Toen masseerden ze hem nog de knieën, daar hoorde je het water in zitten. Verder zijn ze ook getrouwd. En het laatst kwam ik de pastoor nog eens tegen met die wekenverpleegster. Ik zeg, hoe kon dat nou gebeuren? U leefde toch celibatair? Ja, zegt er, zo gaat dat bij ons in Brabant. Zegt er, van 10 komt ander. Maar ja, ieder dialect heeft zijn charme. Ik zeg, ik kom zelf uit Brach. Ja, en ik ben nog blij dat ik vanavond voor ons metgekomen heb. Dat de mensen niet het laatste toes. Want gisteren was het ook 3 uur, toen kwam ik toes. Ja, ik gewoon al die dag naar Bergen leren en toen kwam ik terug om 3 uur de nacht. En er stond de vrouw boven uit het raam. Begreep, zei Pierre, best doe dat? Ja. Ik verwacht ze nog een langer zo laat. Nee, maar dan moest je toch ook alles voor hebben, want ik weet goed wie op pas getrouwd zijn. Ik zie hem daar zitten, dat lag zich kapot. Maar ja, dat is voor niks binnen. Maar zo niet uit, maar... Nee, maar dat zijn dingen die vergeet ze toch worden. Ik weet goed wie op pas getrouwd worden. Ook een flinke boel, 13 mannen bij boel of genoeg, die 13 mannen. Zelf het heel diner verzorgd. 30 broodjes en 2 vlaaien. En ze vonden het allemaal even lekker. Er was ook niks meer over, zo niet. En ongehalve bak beer leeg, ram leeg. Maar ik moet zeker, ze hebben zich fatsoenlijk gedragen. Dat was neem een zaad bij ons. En dat was ook niet, die hadden goed gegeten. En toen zijn we nog op huwelijksreis geweest. Ik weet goed, nog een muntje. En die eerste huwelijksnacht in totaal, ik vergeet het nooit. Het lag al in bed, want ik wist van niks. Die zat nog zo gaat voor de raam te kijken. Ja, tegenwoordig lopen ze stage van tevoren, dus die weten alles, maar ik wist van niks. Want ik zeg nog tegen hem, ik zeg zo weer ook kindjes kunnen krijgen. Ja, als ze daar bij staan, kregen we er nooit geen. Maar ik moet zeggen, we zijn toch ook in de armoede opgegroeid en ik vind het toch niet erg, want ik heb nog het lef gehad om een keer een huisje te boeren in Maasbracht, ook met een tophypotheek. Kost ze s'nachts geen oog toedoen van de schoot. We hadden nog geen geld meer om gordijnen te kopen. Vergeet nooit, we over 3 weken in toen zei mijn vrouw met een directeur van die bank op. Die heeft dat geld, pak ze nog een hypotheek bij. En ik heb ze gordijnen. De buurman kijkt alles naar binnen, ik koop gordijnen. Ik ben de directeur van die bank opgebeld, die in Roemenië naar doet lag. Ik zeg, wat moet ik dan doen met? Nou, zegt er weer zwart, laat de buurman nog maar een week of 3 kijken. Dan koopt hij zelf gordijnen. Nee, maar... Nee, maar ik zeg al, als er maar iemand erin zit, dan blijft er erin zitten. Want de vorige week zei ze, Pierre, er moest een plafond wit in de keuken. Ik zeg, loes, nu bus hier helemaal achter. We hebben nog een plafond wit in de keuken, dat is rammoed een die. Daar moest een schrootjes tegen maken, of decoratieve tegels. Goed, dat gezien bij die Chinees. Nou, dat kan me niet schelen, maar ik heb een neus. Ik zeg, loes, dan plek ik decoratieve tegels. Dat begin ik op het toilet voor te oefenen. Dat is met een vierkante meter. Als het goed lukt, dan ga je de keuken bij. Dus ik ga me goed laten adviseren. Een kilo of 10 bisonkit gekocht. Niet te nij gekeken met de bisonkit. Ik doe je de tegels er tegen. Verder bleven nog direct hangen. Zeg tegen de vrouw, nog gaan we kijken. Ze hangen nog. Dus het naar het toilet, dat moest er toch net zijn. Een uur later waren ze nog niet druk. Ja, ik denk, moet het toch wat schoon vinden. Nou, ongeveer hoe huurde gemonden op de deur, die nog gaan we kijken. Zal wel een tegel los zijn, maar niks. Tegels zo te goed vast, of het zelf ook. Ja, ik denk, nou een schooie raar deur, dan moet ze met zijn airplane zitten te friemelen achter in die zitting, in die runje. Dat is levensgevaarlijk. Ik denk, weet zwaar, draai de zitting er vanaf. En dan gaan ze met vrouwen zitting en alles naar een hoezas. Dus ik hou hem nog een positie jurk aangedaan. Ergens tevoren. En met naar de hoezas gewonnen, die kwam bij de dokter. Ik geef je die jurk op. Ik zeg, dokter, op geen oort zo het gezien. Ik zeg, op geen oort. Ja, jawel, zet er maar niet ingelies. Maar
Dames en heren, laten we maar blij zijn dat we dit bedrijf zijn. En dit geeft ons alle rijen om weer in goede moed het leven aan te pakken en weer te gaan. Ik heb al begrepen dat we er vanavond ook in de foyer dadelijk nog een gezellige avond van maken tot een uur of 2, half 3. Daarna is pauze. En direct dan nog kinderen, dus we hebben het iets aan. Maar in ieder geval, ik wens u allemaal een zalige vastelavond. Heel veel gezondheid, heel veel liefde en vriendschap. Graag gedaan, dank u wel.